Iaho, Kadochikov, com o deporte. Depois que o FIFA acaba de chicar tour placa que é possível for o Brasil, agora dá tempo para começar a mirar o Mundial 2018 na Rússia. E que melhor maneira para lançar logo do Mundial 2018? Essa é o que FIFA faz. Com a ajuda de algum cosmonauta, a lançar logo den Space Station. FIFA tem placa tá? E Mercúrio, seu tradicional torneio de futebol que aqui acaba em hora na dia noite. Turja Sabra, o time de Mercúrio estão jogando amistoso contra diferentes times. E na final de 1 de outubro tem um torneio com o time que está regularmente com Mercúrio. E aqui a organizar o torneio com 6 times, partido em 2 pools. E agora só a barra acende luz para cima para jogar na semifinal e final. A juega final vai entre Mercúrio e Wegenbouw. A juega está terminada empatado 3-3 e Mercúrio está weer ganador pa penalty. We hebben, zoals je weet, ieder jaar hebben we een voetbaltoernooi. En we waren altijd gebonden aan de natuurlijke tijden, omdat we geen verlichting hebben. Maar sinds vorig jaar hebben we gezegd, oké, we trekken door naar de avonden. We zorgen dat we verlichting hebben. En zodat we s'avonds kunnen spelen. Dat om 8 uur ongeveer die finale gevoetbald worden. Dan kunnen we een ambiente creëren. Dat is tot nu toe goed bevallen. Hoeveel ploegen hebben meegedaan? Er doen 6 ploegen mee. Dat is Barcelona, Colombia, Wegenbouw, Mercurius natuurlijk uiteraard. Roma doet mee en Colombia, die had ik al verteld hè. Dat weet ik, 6 ploegen. Ja. En de winners gaan door, is het in elkaar gezet? We hebben 2 pools van 3 en dan wordt gekeken naar de wedstrijdpunten en het doelgemiddelde. En dan gaan de winnaars die gaan door, de tweede en dan de derde. En dan spelen we allemaal zeker 3 wedstrijden en die finale wordt om 8 uur gespeeld tussen de winnaars van de beide poelen. Maar het is niet een leeftijd. Gewoon waar je werkt op de ploeg, geen leeftijd. Nou, we houden wel 35 plus aan, maar ja, dat is plus of min. Hè. We hebben het over het algemeen zijn het 40-plussers. Er spelen wat jongeren, maar er spelen ook wat ouderen. Wij zelf zijn allemaal 50-plussers. Maar we doen nog zoveel plezier in, dus we blijven lekker het balletje trappen. Zodat jullie niet licht kan zetten. Het is goed om iedere zaterdag voetbal toch een beetje te laat nu, hè? Ja, maar wordt vroeg donker nu, hè? Ja, maar de derde helft is ook gezellig bij Mercurius. Hè. Dus we weten, we voetballen met licht. En als we nadenken, dan hebben we de derde helft, dan zitten we met de beide teams en de familieleden zitten we elke zaterdag gezellig bij Mercurius. En dan is het ook gezellig en dat is ook leuk.